Ongeveer 1 op 10, 1 op 8 vrouwen die hebben endometriose. Maart is de vrouw wie de endometriose awareness mannen. De wordt dan omtinken vregen voor deze vaak onderbejochte ontwanning. Endometriose is eigenlijk baarmoederslijmweefsel. Het lijkt op baarmoederslijmweefsel, wat eigenlijk groeit boeten de baarmoeder. De klachten zijn eigenlijk heel grut, zeg maar, en per persoon verschillend. Zelfs hij eigenlijk haast elke dag pijnenbuik, pijnenrug, last van het bekken. Maar ik gewoon heel wurg. Echt heel wurg. En net sliepen keer terug de pine. Dus op laatst, dan zit er een oxycodon, zodat nog wat sliepen is. Maar dat is ook geen dwang. Op een gegeven moment werd het zo slim dat ik er eigenlijk haast elke dag les van heb. Ik denk dat ik 4 dagen in de maand, 4 goede dagen heb. En dat is natuurlijk net bij iedereen zo. Dat is verschillend. Sommige vrouwen met endometriose die vinden bijvoorbeeld niks, dat ken ik. Vrouwtje wrakselde al als lietsvamke met de klachten, maar kwam de verliezen hier pas achter wat het krekt wie. Vorig jaar wie ik, 31, toen ben ik pas achterkwam. Ja. Maar wel eigenlijk altijd al klachten horen. Ja, die is soms wel heel slopend. Hè? En net een soort mensen die begrijpen, want van boeten kan juist niks. Je eerst heel vaak die erbij. Het is gewoon, zij is nog een keer. Dus ik heb wel gauw eens een keer zeggen van, lid maar, zij is gewoon. Maar op een gegeven moment wie het net meer te dwaan. En toen dacht ik wel van nou moet het oors. En moet ik op zoek naar iets van wat is het nou precies? Dus uiteindelijk gaat het heel lang door. Want ik wie al toe kon gesteld, wie voor het eerst en toen 31. Dus best 20 jaar verder. Het is een chronische ziekte. Was het dorst, komt er nooit helemaal van. Dags binnen wel opjes. Ze gaan mijn baarmoeder eruit halen in oktober. Dus ik ga ik het 30-40% minder pine. Ik had die hevige bloeding net meer, maar de endometriose die groeit nog steeds. Dus ik ga nog steeds pine. Maar ik ga wel in verhouding met vorig jaar meer goede dagen. En daar doe je het voor. Vrouwtje wil het in de jeugd zwaar en studeert het social work in Ljouwert. Voor haar afstuderen docht ze onderzoek naar voorlichting hoe endometriose en dat mij een doel. Bewustwording, dat ze weten van wat is het en wanneer moet ik kunnen belloeken. En eigenlijk die strijd die ik steeds maar vochten haar dat ze dat net goed te doen.